Wij gaan een tutorial doen over hoe je een leuk kunstwerk kunt maken. Ja, laten we beginnen dan. Ja. Ik ging beginnen. Ja. Zo. Eerst moet je tape op papier plakken. Gewoon in vakjes die je zelf wil. Niet te hard drukken, want anders krijg je het er straks niet meer af. Zou ik niet te veel vakjes doen, want dan wordt het niet mooi. Beetje ruw gewoon. Zo, ben je maar. Dan mag jij nu beginnen met het inkleuren van de vakjes. Ja. Oh, de tegels. Welke kleuren gaan we doen? Nee, niet zo. Je kunt gewoon over de tape kleuren, want dat maakt niet uit, want dan trekken we er zo toch af. Ik doe het niet heel netjes en zo. Ik ga ook even helpen met inkleuren. Ja. Geel nog. Duurt veel. En dit gaat gebeuren uren. Zo, en dan moet je dit gewoon even inkleuren. Waar is het? Nee, daar kleuren we wel in. Iets te geel. Zo. Het maakt niet uit als er heel veel witte stukjes in zijn of zo. Nee. En aan het einde kun je er altijd nog wat opschrijven of zo. Heb je al wat meer? Maakt niet uit. Mijn klein vakje, een paar vind ik niet, is niet mijn favoriet. Heb je deze net gebruikt? Ja, volgens mij wel. Doe dan eens heel erg hier. Hier, deze is wel mooi. Oh ja, die is eigenlijk mooier dan deze. Nou ja, boeien. Ja. Ik krijg echt een hele rug als ik zo zit, maar... Oh, bijna begint. Mag niet goed zijn. Zou ik hier anders nog één... Ja, je kunt anders niet de kleur gebruiken. Nee, dat is niet erg, want anders duurt het uur voordat je het allemaal hebt ingedrukt. Nee, dat is heel mooi. Nee, dat is heel mooi. Oké. Okay. En dan uiteindelijk heb je mooie regenboogsoort vakjes. Ook niet dezelfde kleuren naast elkaar van. Ja. Dan lijkt het alsof je zo door hebt getrokken of zo met witte stift. Ja. Ik vind het dat is niet heel mooi. Ik denk dat het leuker is als je gewoon. Ga ik ook groot doen? Ja, ik zou rood hier doen. Ja. Ja. Of juist hier. Als je hier kijkt, dan kan ik je helpen. Nee. Nou ja, dan heb je de pootjes aan de rood. Dat is niet heel mooi. Nee. Nou ja, begin jij maar. Oh, ja, is goed.
foto. Ja. Oh, een lichtblauw. Dat is leuk. Als ik nu een beetje daar naartoe ga. Het wordt al een beetje. Lichtblauw dan weer hier zo. We zijn bijna klaar. Jij hoeft er nu nog die af te maken en dan kan ik deze nog afmaken en die andere. Ja, je zou het nog kleiner. Ja. Die kan ook nog inderdaad. Ik doe dit ongeluk op de tafel, op de vloer. Misschien is het ook kleiner. En hij is hier. Ik doe daar wel wat ja, dat is kracht. Oh, dat zie je heel slecht. Ga je verder moeten gaan? Ja. Deze gaat leven komen die grijs. Ja, dat is goed. Dat is zo mooi. Ja, begin met grijs. Nee, dat is lekker makkelijk. Ik hoop dat het lukt. Ja, ik ook. Straks scheuren we dat hele papier. Dat is niet de bedoeling. Nee, ik heb het wel eens gedaan. Oh, ja, ik ook. Toen had ik een hele mooie tekening. Ik heb wel eens gekregen. Ja, bij Cosmisch heb ik het ook gebruikt. En toen was het wel oud gescheurd, maar het was niet zo erg, want het was toch thema oud. Dus ja, dat was niet zo erg. Een oud thema is alles niet, zeg maar. Precies. Buiten het meer allemaal niet heel netjes, maar ik moet een beetje spreken opschieten. Ik heb een kopje. Nee, er is niet nog een lege grond dat ik er kan helpen. Oh, waarom heb ik deze niet meteen vragen? Nee. Die grijs is namelijk een beetje. Ja. Nee, dat maakt niet uit. Je kunt er misschien een door heen mix. Wacht, ik kan nog. Stop eens. Dan doen we nog. Waar is de tape? Dan doen we nog hier zo'n klein vakje. Nee, hoeft niet. Dan doen we die licht voor. Maar we hebben ook wel dicht doen, volgens mij. Ja, goed. Ja, ik denk dat ik er heel erg op blij. Ja. Ja, nou precies hetzelfde. Dus deze is bijna klaar. Ja. Dan moeten we weer een veel mooi dicht de tape eraf trekken. Ja. Trek jij dit in het ja. Dan kost het weer door. Dan gaat het nogal. Ja. Nou, dat is het. Uiteindelijk is hij dus zo geworden. Maar de vingertjes erop. En dit is dan het eindresultaat. Dan gaan we beginnen met het tape te aantrekken. Oké, ik hoop dat het is gelukt. Zou jonger zijn. Een beetje is het, maar dat zie je niet heel erg. Ik krijg hem weer naar huis. Nee, ik krijg hem weer naar huis. Ik zal via de andere kant gaan. Ja, deze laten we. Dus dan beginnen we gewoon aan de andere kant. Misschien wel goed. Oh, niet veel beter op. Wacht, zo. Oh, dat is handig. Nou, soms gaat het dus een beetje fout, zoals je ziet. Oh ja. Nou ja, heel erg is het niet. Oh, dat is wel heel erg. Nou ja, niks meer aan te doen. Zou ik het doen? Bekkers? Ja, probeer er maar heen. Ja, ik wil het ook proberen. Nu is het toch al niet meer heel mooi. Maar als je het dus echt goed doet, dan wordt het wel mooi. Gewoon snelle vaart erop. Waarschijnlijk hebben wij hem net iets strak nog vastgegaan. Oeps. Ja. Als je het iets losser erop doet dan. Maar het geeft dus wel een heel leuk effect. Ja. Oh. Het
wel weten. Ja, ja, goeie. Nou ja, niks meer. Oké, nou verder. Nu weer verder inderdaad. Oh, die zit daaronder, dat is onhandig. Ik hoop boven. Nee, onder. Gaan we eerst deze doen? Ja. Is ver voordat we begonnen zijn. Nou ja, het is beter dan dat je tweede speelt. Oh, hier. Ja. Dus daar zijn we nu. De grijs is niet heel leuk geworden. Ja, maakt niet uit. Hier. Is dit irritant? Nee, doe je schilder. Ik haal dit echt. Ja. Nou ja. Eén keer, hup, zoeken. Weet je wat de witte lijn erop? Nee, dat is deze. Misschien? Ja. Nee, hier, ga verder. Ja. Oh. Nou ja, dan scheuren we. Niet verder. Goed idee. Is het best het? Nou ja, scheur het maar even. Nee, ik ga het goed. Kijk, kijk, kijk. Nou ja. In ieder geval, dus het wordt langzaam een beetje afgerakeld, maar dit is echt leuk. Het is niet heel mooi geworden, maar als je echt een beetje goed doet, dan wordt het wel leuk. Dus ja. Dat was het dan maar weer. Doei!